Zo. In het clubje, dan wil ze echt niet dat het stopt. Door een domino vandaag, dan nog een schapje bovenop. Morgen, dat doen we morgen. Het verjagen van de kater, het dikwijls lastig valligheid. Dat kunnen we nog niet gaan doen, omdat het nu nog niet bestaat. Dat doen we niet vandaag. Blijven hangen met hetzelfde gebrek. En vertrekken met de allerlaatste pasteloven schek. We gaan door eens aan het geetje.